Ik doe het hier weer een lietse brood, mist, dichte mist, maar we hebben het slimste haasthond. Het zit er haast op, maar dan komt er ik oorwaar, hegere temperaturen, meer wind en rein. Eerst joen en vannacht, nog altijd mist of dichte mist en vannacht toch wel kans op wat rein of letter vannacht. En dan wordt het zicht misschien wel even wat beter. En vierdens een temperatuur om er bij de 3 of de 4 graden heen. En de wind nog altijd net al te sterk uit zuidelijke richtingen en die is zwak, misschien nog matig. En dan zetten we terug naar morgen. Dan hebben we wat mist, dampwaar, maar we hebben wat rein, wat lichte rein, bewolking. De zinnen komt er denk ik net aan te pas, maar het zicht wordt al wat rommer, zo daar. En de temperaturen, nou, die liggen morgen zomaar bij de zon of de 8 graden heen. Komt ik voor rekening van de zuidwestenwind, die wordt matig, krijgt 304. Maar dan, letter in de middag, in de joentijd, in de nacht op een nijmist en dichte mist, en dan binnen we er nog net van nou. En dan zorgen we vooruit. Tonsje, en daar mooi de zinnen erbij. Ja, die kunnen wel eens even terugkomen. En de temperatuur op Tonsje zijn 10,5 graden. Op vrijdag zijn 10,5 graden en op beide dagen een matige en krachtige wind. Meestentijds uit het zuidwesten mooi, steeds maar zuid-zuidwest. En dat verklaart dagelijk dat die temperatuur oprint. En vrijdag nog altijd een droog waar. En dan sneeuwen, ja, een buiken, wat lichte rein. De zinnen er even bij en de temperatuur komt dan te lezen samen bij de 9 graden heen. En daarmee is het in één keer weer te mild voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.